Bij het Glazen Hoes op het Ceylon wie het drok dit weekend, ik alweer het waar striem in. Sneun wie er 70.000 mensen in Ljouwert. Alle parkeergarages stieren vol. In totaal hebben we er in de oude weken in Ljouwert 322.000 bezoekers west. Ik de vierde tussenstand bij Serious Request wie een nij record. Er is ontnota dik 4,3 miljoen euro ophellen voor het goede doel. De actie wordt nog onder mijn waasje. En de stream aan acties houdt maar on, maar trekker en wijnkaam van de morgen een ploeg van Skilge naar Ljouwerta. In de brievenbus van het Glazen Hoes had ze een bedrag van 20.000 euro dien. Wetterskip Friesland zet het hooglandgemaal bij Starem aan, omdat de dwannende hege wetter standen. Op dit stuit zit het wetter 6 ons zo'n centimeter te heeg. Dus wil ik nog storm verwachten. Rederij Doeksen past Joert de 14e naar de Waadeilanden aan. De wind komt uit het zuiden, in de joen neemt de wind ta ontstorm. In het waardgebied mogelijk zwieren storm. Vannacht Rijn. Morgen wisselvallig, kans op Rijn en het wordt 11 graden. Het blijft flink waaien.